Leuk dat je kijkt naar een nieuwe video van Zus en Zus. Ja, vandaag heb ik Manon opgemaakt en het resultaat kun je hier achterhouden. Ja, dus we nemen de intro achteraf op, maar dat geeft helemaal niks. Het gaat om het idee. En we gaan jullie eigenlijk vandaag in deze video laten zien hoe het komt dat ik er opeens zo anders uitzie dan dat ik er normaal gesproken uitzie. Ja, inderdaad. We hebben de haren geknipt, make-up gedaan en we praten jullie er eigenlijk een beetje doorheen hoe we dit hebben gedaan. Ja, dus als je het leuk vindt om zelf ook een keer helemaal anders eruit te zien, kijk dan zeker deze video, want we leggen je helemaal uit hoe je dat moet doen. Veel plezier met kijken! Nou, laten we beginnen. Ik begin met het aanbrengen van foundation. Ik heb de kleur heb ik al gematcht met de nek. En ik breng de foundation met mijn vingers aan bij de neus, bij de wangen, kin en voorhoofd. Dit blend ik vervolgens uit met een blending kwast. Ik maak deppende en ronddraaiende bewegingen om het zo goed mogelijk met de huid samen te laten smelten. En ik blend het van het midden weg van het gezicht. Kijk waar nog wat extra dekking nodig is en in dit geval is dat op de wangen, dus daar breng ik nog een heel klein beetje aan. Vervolgens ga ik aan de slag met concealer. Ik heb hier een concealerpalet met 4 kleuren. De juiste kleur breng ik aan onder de ogen om roodheden en wallen daar eigenlijk een beetje te bedekken. Ik breng het aan in een driehoek zoals je kunt zien en dit blend ik uiteindelijk ook uit met een blending brush om het zo goed mogelijk samen te laten smelten. Je kunt er ook voor kiezen om het met je vingers uit te blenden. Daarmee wordt de concealer wordt warm en zal het extra mooi samen met de huid versmelten. Ik breng ook nog wat concealer aan op de neus, bij de mondhoeken en op de kin, omdat hier toch nog wat onzuiverheden zitten die ik niet goed heb kunnen bedekken met de foundation. Vervolgens poeder ik het geheel af met een transparante poeder en ga ik met de richting van de haartjes mee naar beneden. Poeder altijd naar beneden af, zodat je geen accent gaat leggen op de dons haartjes. Vervolgens breng ik bronzer aan uit mijn Benefit Blush palet, dit is Hoola, om het gezicht een beetje wat op te warmen en eigenlijk ook om definitie en de structuur te geven aan het gezicht. Op de appeltjes van de wangen een gezonde roze blush voor een mooie blos. Deze blush breng ik met een deppende beweging aan zodat het resultaat zacht is en de blush mooi tot zijn recht komt. Ik maak het af met een klein beetje highlighter net boven de blush voor een mooie glans. En dan is het tijd voor de wenkbrauwen. De wenkbrauwen vul ik in met een potloodje. Ja, Manon die heeft gewoon prima vorm aan wenkbrauwen van zichzelf. Dus ik vul het gewoon een beetje in. Wel is het van belang om het goed door te kammen, zodat de kleur zich even zal verspreiden om de wenkbrauwen. Tijd om met oogschaduw aan de slag te gaan. Ik heb mijn favoriete palet erbij gepakt. Dit is het Urban Decay Naked 1 palet. En bij mijn favoriete oogschaduw leg ik de basis, namelijk met Sin. Sin is een roze champagne kleurige oogschaduw met een mooie glans erin die bij iedereen prachtig staat. Deze breng ik op wegend ooglid aan en vervolgens ga ik met een bruin tint, ga ik de arcadeboog aanzetten. En die arcadeboog zet ik aan om wat meer diepte in het oog te creëren. Dus dat doe ik in de buitenste V, breng ik dat aan. Daarna is het een kwestie van heel veel blenden. Nog meer blenden en nog meer blenden. Wel grappig om te weten. Ik heb voor Manon haar zwangerschapsshoot en haar bruiloft ook de make-up gedaan. En ook de haren. En voor de zwangerschapsshoot heb ik eigenlijk dezelfde make-up gedaan als nu. En dat vindt ze iedere keer weer zo mooi dat ik het eigenlijk gewoon weer hetzelfde voor haar maak. Ondertussen ben ik hier ook bezig met het aanbrengen van blauwe oogschaduw op de onderste wimperrand. Blauw omdat het mooi bij haar ogen past. Haar ogen komen er hier ook heel mooi uit. Met een beetje concealer maak ik de randjes ietsje strakker. Ik had iets te ver naar beneden geblend en dat kan je eigenlijk heel erg goed corrigeren met een concealer.
Dan is het tijd voor oogpotlood. Eigenlijk een heel simpel lijntje doe ik bij Manon. Zo graag Manon het zelf ook altijd graag. Met een hele kleine wing. En mascara. De simpele volume mascara van de Kiko gebruik ik hiervoor. Omdat de ogen van Manon relatief zwaar zijn opgemaakt, besluit ik een nieuw lipstick te gebruiken van Estée Lauder. Gewoon voor haar glansje en een zacht kleurtje. En dan is het tijd om met de haren aan de slag te gaan. Ik borstel de haren uit en ga vervolgens aan de slag met mijn krultang. Ik kies voor de grootste diameter die ik heb. En ik steek het haar eventjes op, ik borstel het uit en ga vervolgens aan de slag met het maken van de krullen. Van tevoren heb ik ook nog een heat protector in de haren gesprayed, omdat het gewoon belangrijk is om goed voor je haren te zorgen. De krullen krul ik van het gezicht weg. Hierdoor geeft het meer volume van het gezicht af en dat is in ieder geval de look waar ik voor ga bij Manon. Veel gekke gezichten voorbij in het filmpje. En je moet wat als je wacht op de krullen die gemaakt moeten worden. Vervolgens borstel ik het uit. En ik doe er verder geen producten meer in. Maar ik ga er enkel met mijn handen nog een beetje doorheen. Om wat volume te creëren. Dat is de finish look. Het is vrij simpel, maar ook wel met wat kleuraccenten bruin en blauw. En voor de rest vrij simpel gehouden. Vind je het eindresultaat net zo leuk als dat ik het vind? Vergeet niet je duimpje omhoog te doen. Vind je ook gewoon de video heel erg leuk? Doe ook je duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren op ons kanaal. Zeker niet. En dan wil ik je heel graag bedanken voor het kijken naar deze video. Tot de volgende keer. Tot volgende week. Doeg!